Nieuws uit de ruimte. Met vanavond 25 jaar bemande Russische ruimtevaart. We zijn hier op de grote Russische ruimtevaarttentoonstelling Interkosmos op de Efteling in Kaatsheuvel, die hier het hele seizoen blijft. En hier wordt een beeld gegeven van de ontwikkeling van de Russische ruimtevaart in de afgelopen 25 jaar en langer. Wij willen dit keer ook eens uitsluitend aandacht besteden aan die Russische ruimtevaart, waar we tot nu toe in het Westen weinig van te zien hebben gekregen. Toch hebben sinds Gagarin al zo'n 60 cosmonauten hun ruimtevlucht gemaakt, dus alleen al 60 Russen. En er zijn ook ongeveer 60 bemande ruimtevluchten door de Sovjet-Unie uitgevoerd. Samen met u willen we het komende uur die ontwikkelingen eens even gaan volgen. Maar laten we om te beginnen nog eens even stilstaan bij die historische beelden van de vlucht van Yuri Gagarin in 1961. Космонавты вспоминали, что у всех на лбу были синяки от его гермошлема. Дорогие друзья, близкие и незнакомые, соотечественники, люди всех стран и континентов, через несколько минут могучий космический корабль унесет меня в далекие просторы Вселенной. Что можно сказать вам в эти последние минуты перед стартом? Вся моя жизнь кажется мне сейчас одним прекрасным мгновением. Все, что прожито, что сделано прежде, было прожито и сделано ради этой минуты. Быть первым в космосе, вступить один на один в небывалый поединок с природой, можно ли мечтать о большем? Это ответственность перед всем советским народом, перед всем человечеством, перед его настоящим и будущим. Сейчас до старта остаются считанные минуты. Как бы хотелось вас всех обнять, знакомых и незнакомых, далеких и близких. До скорой встречи! Внимание, минутная готовность. Минутная готовность. Заряд 1, я Кедр. Вас понял, минутная готовность. Занимал исходное положение, занял. Поэтому несколько задержал с ответом прием. Ключ на старт. Ключ на старт. Есть старт. Протяжка 1. Есть протяжка. Продука. Ключ на дренаж. Кедр. Я заряд 1. Зажигание. Понял, раздается зажигание. Говорит Москва. Работают все радиостанции Советского Союза. Передаем сообщение ТАСС о первом в мире полете человека в космическое пространство. Императрица продолжает полет. Самочувствие отличное, настроение бодрое. Иллюминатор зоны наблюдает Землю. Различаю складки местности, снег, лес. Облетев земной шар за 108 минут, он приземлился в Приволжской степи. Он торопился успокоить мир. Он хотел сказать ему, что он жив, здоров, что он вернулся. Свершилось беспримерное. Полет Гагарина открыл новую страницу истории человечества. Советский человек на советском космическом корабле стал символом не только торжества нашей науки и техники, он стал олицетворением ума и труда своей Родины.
появился. Плотный, крепкий, как зашагал по красной ковровой дорожке. И гремели оркестры, и плакала Валя от радости и счастья. И не верил отец, что все это из-за его Юрки, что такое силище людей славит его сына. Тысячи людей улыбались ему, и он улыбался всем в ответ, немного смущенный и бесконечно счастливый. На zijn vlucht leefde Yuri Gagarin nog maar 7 jaar. In 1968 verongelukte hij, samen met zijn instructeur, tijdens een vlucht met een straaljager. Ergens in de bossen in de buurt van Moskou stortte hij neer. En op die plaats is intussen een monument opgericht. Gagarins as werd bijgezet in de Kremlinmuur op het Rode Plein, waar zijn vrouw, zijn 2 dochtertjes, andere familieleden en cosmonauten afscheid van hem kwamen nemen. Ja, anno 1986 kunnen we het ons misschien moeilijk voorstellen, maar dit was het ruimtescheepje waarin Gagarin en zijn opvolgers hun vluchten maakten. Althans, de eerste 5 opvolgers van Gagarin, de Vostok. Hij is hier te zien zoals die gemonteerd zat op de laatste trap van de draagraket. We zien bovenaan die bolvormige cabine met een doorsnee van 2,30 meter, waar 1,5 kubieke meter inhoudt. En daarin lag de cosmonaut in een schietstoel. Begin 1961 werd de Vostok in het diepste geheim klaargemaakt voor zijn vlucht, na de lanceerbasis Baikonur vervoerd en uitvoerig getest. De draagraket was vrijwel dezelfde als die van de eerste Sputnik. Ze had 4 opduwraketten die op een hoogte van 50 kilometer terugvielen, daarna verdween de neuskegel, de laatste trap kwam in actie en bracht de Vostok in zijn baan. Voor de terugkeer werd een remraket afgevuurd, de cabine werd ontkoppeld, en daarna daalden ze af door de dampkring om met een parachute nog vrij hard te landen. Daarom werd de cosmonaut op 7 kilometer hoogte uit de cabine geschoten om als een gewone parachutist op aarde terug te keren. Nog in hetzelfde jaar maakte Gagarins opvolger Titov niet 1, maar 17 banen om de aarde en hij bleef dus een hele dag in de ruimte. Vervolgens gingen de Russen bekijken of ze afzonderlijk gelanceerde ruimteschepen dicht bij elkaar in een baan konden afleveren. Dat gebeurde tijdens 2 dubbelvluchten, die van Vostok 3 en Vostok 4 en vervolgens van Vostok 5 en 6. Aan boord van de laatste Vostok was de eerste ruimtevrouw, Valentina Tereshkova. Deze dubbelvluchten waren belangrijk met het oog op komende activiteiten waarbij ruimteschepen aan elkaar zouden moeten worden gekoppeld. In 1964 waren de Russen de eersten die een 3-persoons ruimteschip lanceerden, de Waschod. Al was dat ook niet veel meer dan een aangepaste Vostok. De 3 ruimtevaarders droegen eenvoudige trainingspakken. Een jaar later werd eenzelfde ruimteschip gebruikt voor een 2-persoons vlucht, waarbij voor het eerst een mens in de ruimte zou uitstappen voor een ruimtewandeling. Dat was cosmonaut Alexei Leonov. Leonov vloog samen met Belyaev in de Vostok 2. Leonov stapte via een luchtsluis uit in de ruimte en bleef 10 minuten buiten het ruimteschip als de eerste menselijke satelliet. Na problemen met de automatische piloot landen de cosmonauten tenslotte op handbesturing in een zeer onherbergzaam gebied. De
ruimtevaarders vlogen terug naar Moskou en Leonov mocht zelf even aan de stuurknuppel zitten. De beide cosmonauten werden natuurlijk traditiegetrouw als helden ontvangen. Vostok en Waschot waren in feite nog maar heel eenvoudige ruimteschepen. Het ging er alleen maar om te kijken of een mens het enkele dagen in de ruimte zou kunnen uithouden. Maar vervolgens ging men hogere eisen stellen aan ruimteschepen. Ruimteschepen zouden manoeuvreerbaar moeten zijn. Ze zouden hun banen moeten kunnen veranderen. Ze zouden andere ruimteschepen moeten kunnen opzoeken en daarmee koppelen. Want het was al duidelijk dat als je naar de maan wilde vliegen of als je een ruimtestation in de baan op de aarde wilde bouwen, dat je dan over die rendezvous- en koppeltechniek zou moeten beschikken. Wel, op basis van die eisen kwam in 1967 de Soyuz tot stand. Soyuz betekent Unie. Dat is het ruimteschip dat de Russen nu nog steeds gebruiken voor hun vluchten naar de ruimte en terug. We zien het hier in schaal 1 op 3. Het is opgebouwd uit 3 moten als het ware. Het achterste deel, de motorsectie, waaraan ook die grote panelen met zonnecellen zitten. Daarin zitten de motoren, daarin zitten de accu's, de energievoorziening en dergelijke. Het middelste deel is een klokvormige cabine waarin 3 cosmonauten een plaats kunnen vinden. Die cabine is ook een beetje bestuurbaar in de dampkring, zodat je precies kunt bepalen waar je neerkomt. En die cabine zit dan weer gekoppeld aan een eivormige werkruimte van de Soyuz. Die werkruimte die deed vooral vroeger dienst, toen de Soyuz nog alleen vloog, toen er nog geen sprake was van een ruimtestation. En aan die werkruimte zit tenslotte ook de koppelapparatuur waarmee aan zo'n ruimtestation kan worden gekoppeld. Maar de eerste jaren werd de Soyuz alleen gebruikt, dus nog zonder ruimtestation. De Soyuz komt na zijn vlucht normaal terug op het land, omdat de Russen nu eenmaal over een groot landoppervlak beschikken. Aan de onderkant zitten kleine raketten die de schok bij de landing opvangen en zorgen dat de capsule als een moderne lift neerkomt. Uiteraard is een berging op het land veel eenvoudiger dan op het water, zoals dat vroeger bij de Amerikanen gebeurde voor het tijdperk van de ruimtevliegtuigen begon. Maar de Soyuz is ook berekend op een waterlanding, waarvoor de cosmonauten dan ook worden opgeleid. In de praktijk is het maar één keer voorgekomen dat een Soyuz in een Siberisch meer landde. Voor zijn vlucht in 1967 werd de eerste Soyuz grondig gecontroleerd in de montagehal op de lanceerbasis Baikonur, alvorens op de draagraket te worden gemonteerd. Beschermen de neuskegel om het ruimteschip aangebracht. En zo werd voor het eerst de combinatie van de bekende draagraket en het nieuwe ruimteschip naar de lanceerplaats gereden. De Russen beschikken overigens over 3 soortgelijke lanceerplatforms op hun basis ten noordoosten van het Aralmeer, waar tot nu toe alle bemande ruimteschepen en ook veel onbemande raketten gelanceerd werden. De testvlucht van deze Soyuz werd uitgevoerd door cosmonaut Vladimir Komarov, een zeer ervaren vlieger. Gedurende een dag voerde de eenzame cosmonaut allerlei experimenten uit met dit eerste volledig bestuurbare ruimteschip dat aanvankelijk heel goed reageerde op zijn commando's. Maar tegen het eind van de vlucht traden problemen op. De cabine ging tollen en bleef dat doen tijdens de terugkeer door de dampkring, zodat de parachutekoorden verward raakten, met als gevolg dat Komarov neerstortte.
Gagarins volgende vluchten ging het aanmerkelijk beter. In 1969 koppelden de Russen als eersten twee bemande ruimteschepen in een baan om de aarde. Twee van de drie cosmonauten van de Soyuz 4 stapten via de open ruimte over de Soyuz 5, die met één passagier was gelanceerd, en beide toestellen keerden behouden terug op aarde. Op deze manier werd bewezen dat het bouwen van ruimtestations en het uitwisselen van bemanningen tot de mogelijkheden behoorde en geen overkomelijke problemen zou opleveren. In 1971 waren Russen de eerste die een bemand ruimtestation lanceerden, de Salyut. Intussen zijn er al 7 Salyuts geweest en op het moment hebben we het ruimtestation Mir. Dat ruimtestation dat wordt bezocht met behulp van een Soyuz, het ruimteschip wat we al kennen. 3-persoons ruimteschip. Dat gaat naar boven, dat maakt dan vast aan het ruimtestation wat wel een jaar of 5 uiteindelijk in de baan op de aarde kan draaien. Er wordt gekoppeld aan het voorste gedeelte, de voordeur als het ware van de Salyut. De cosmonauten komen dan in het voorportaal en uiteindelijk komen ze terecht in de werkruimte. De werkruimte die bestaat uit 2 delen, een smaller deel en een breder deel. In dat smalle deel daar zit met name de besturing in, daar zitten wetenschappelijke instrumenten in, er zit een home trainer in, het is een beetje een combinatie van woon- en werkruimte. In dat bredere deel zien we onder andere een hele grote telescoop met camera's eraan gekoppeld, waarmee heel gedetailleerde opnamen van het aardoppervlak kunnen worden gemaakt. We zien een douche, een home trainer voor de cosmonauten, dat wil zeggen een loopband waarop ze hun oefeningen kunnen doen, een toilet, voorraden aan water en gassen voor het ruimtestation en wat is meer zij. Nou, helemaal achteraan het ruimtestation, bij de achterdeur, kan ook een ruimteschip vastmaken. En dat is ontzettend belangrijk. Want de Russen maken verschrikkelijk lange ruimtevluchten. En het is nodig dat je dan tussendoor kunt gaan bevoorraden. Nou, dat bevoorradingsschip dat heet Progress. Het is onbemand, het wordt helemaal vanaf de aarde bestuurd. En het kan zo'n 2,5 ton aan vracht meenemen. En die vracht die kan bestaan uit voedsel voor de cosmonauten, uit verse groenten, uit instrumenten, uit brandstof en wat is meer zij. Dus dankzij die Progress kunnen de Russen die lange ruimtevluchten maken. Maar niet altijd zit er zo'n vrachtschip gekoppeld aan de achterkant van de Salyut. Als dat er niet aan zit, dan kan er een ander bemand ruimteschip omhoog. En die cosmonauten daarvan die kunnen dan bijvoorbeeld een weekje logeren bij de langblijvers. De eerste Salyut werd in 1970 en 1971 gebouwd. Het ruimtestation had, net als alle volgende Salyuts, de afmetingen van een flinke staarcaravan met een lengte van 15 meter. Het was voorzien van grote panelen met zonnecellen voor energievoorziening. In de Russische animatiefilm is de indeling van de Salyut te zien. Vooraan zit de overstapruimte waaraan de Soyuz, die de cosmonauten aflevert, kan vastkoppelen, waarna de ruimtevaarders kunnen overstappen om hun activiteiten te beginnen in de werkruimte, die onder meer van een grote telescoop is voorzien voor het maken van detailfoto's van aarde en zon. Achteraan zit de motorsectie van het ruimtestation. De Salyut biedt zijn bewoners een leefruimte van 100 kubieke meter. Intussen werd voor de toekomstige bewoners van het ruimtestation een uitgebreide garderobe samengesteld in een speciaal atelier. Comfortabele slaapzakken werden gemaakt en diverse typen werkkleding, waaronder een oranje pak dat gebruikt kan worden bij onverhoopte landing op het water. Tot de kleding behoort een kostuum met ingebouwde veren. Dat zogenaamde penguinpak dragen de cosmonauten regelmatig om hun spieren, die anders in gewichtloosheid zouden verslappen, kunstmatig te belasten tijdens langdurige vluchten.
Ook werd een speciaal voedselpakket samengesteld voor langdurig verblijf in de ruimte. Veel voedsel, waaronder fruit, wordt te voeren van water ontdaan, zodat het uiterst licht is en gemakkelijk te bewaren. Later kunnen de cosmonauten er zelf naar behoefte water aan toevoegen bij het klaarmaken van de maaltijd. Heel veel Russisch ruimtevoedsel zit nog verpakt in tubes. Er zijn ook heel kleine eenhaps broodjes om te voorkomen dat kruimels door het interieur van de ruimtewoning gaan zweven en in de luchtwegen of in gevoelige apparatuur verzeild raken. Toen het eerste ruimtestation onbemand in zijn baan om de aarde was gebracht, werd de raket aangereden waarmee de eerste echte ruimtestationbewoners naar hun bovenaardse woning zouden gaan vertrekken. Zoals tot dan toe gebruikelijk in het Soyuz-programma, vertrokken de drie ruimtevaarders in lichte trainingspakken, hetgeen bij deze vlucht tot ernstige problemen zou leiden. Voor het laatst zwaaiden de cosmonauten naar hun kameraden die ze nooit meer zouden terugzien. Voorlopig verliep alles nog volgens plan. De ruimtevaarders werden door de Soyuz automatisch tot vlakbij het ruimtestation Salyut 1 gebracht en gingen vervolgens over op handbesturing voor de laatste fase van de nadering en de koppeling aan het ruimtestation. Beide ruimtevaartuigen met elkaar verenigd waren, konden de koppelmechanismen worden teruggeklapt en konden de cosmonauten hun ruimtewoning betrekken. Bij de vluchten van deze en volgende Salyuts waren continue verbindingen met de aarde erg belangrijk. Buiten de stations op het land speelden en spelen daarbij drie speciale schepen een belangrijke rol. Het eerste is de Vladimir Komarov, genoemd naar de cosmonaut die omkwam met de Soyuz 1. Vervolgens de academic Sergei Korolev, genoemd naar de Russische hoofdconstructeur van raketten en ruimteschepen. En tenslotte het vlaggenschip van deze vloot, de cosmonaut Yuri Gagarin. De schepen werden en worden tijdens ruimtevluchten op de oceanen gestationeerd. In 20 dagen werkten de drie cosmonauten aan boord van de Salyut, maar bij de terugkeer naar de aarde sloeg het noodlot toe. Понятно.
В настоящее время давление 740, давление 1900, все в норме. Нормально, значит, еще раз уточните ориентацию с курсовым углом 0180. Как наблюдаете сейчас салют? Внизу, вот он сейчас выходит на свет. Уходит. Фотоаппарат готов? Агентарь 3 снимает. Хорошо, значит, диафрагма 5,6, объектив 80 миллиметров и по 4 кадров. Ну не спешите, у вас время есть, можете снимать. Een half uur voor de landing ontsnapte de lucht uit de cabine waar de cosmonauten zonder ruimtepakken inzaten en de Soyuz landde met 3 dode ruimtevaarders. Sinds deze rampvlucht dragen de cosmonauten bij start en landing altijd weer ruimtepakken. De onfortuinlijke eerste ruimtebewoners kregen een staatsbegrafenis op het Rode Plein. Volgende Salyut-vluchten verliepen aanmerkelijk beter. De Salyut bleek een ideaal ruimteverblijf en laboratorium dat door steeds wisselende bemanningen kon worden bewoond en vanaf de aarde kon worden bevoorraad. Het ruimtestation is niet alleen volgepakt met wetenschappelijke apparatuur, maar ook van allerlei gemakken voorzien, zoals een koelkast, een heus toilet, comfortabele slaapplaatsen, toestellen voor lichamelijke oefening en een echte douche. Salyut worden onder andere heel gedetailleerde foto's van de aarde gemaakt die van grote betekenis zijn voor cartografie, land- en tuinbouw en economie en die op aarde worden geanalyseerd. Een beetje land- en tuinbouw kan overigens ook aan boord van het station zelf worden gepleegd in miniatuurtuintjes waarin wat bloemen en groenten worden gekweekt. Dankzij de Salyut ruimtestations kunnen grote delen van het aardoppervlak worden gefotografeerd in een hoog tempo. Veel sneller en veel goedkoper dan met vliegtuigen het geval zou kunnen zijn. Omdat de Russische cosmonauten vaak zulke lange vluchten maken, moeten ze enkele uren per dag stevig trainen om berekend te blijven op terugkeer naar de aarde. Dat gebeurt onder andere op deze loopband, waarbij elastische koorden voorkomen dat ze gaan zweven. De mens zelf is ook een belangrijk onderzoekobject. Onder meer worden de beenderen onderzocht, omdat de cosmonauten bij langdurige ruimtevluchten kalk en andere mineralen uit het bot verliezen en het menselijk lichaam ook in andere opzichten veranderingen ondergaat. De Salyut heeft ook al enkele keren gefungeerd als een ruimtelijke lanceerbasis. Via een luchtsluis werden kleine communicatiekunstmaantjes uitgezet
die door studenten waren gebouwd en door radioamateurs overal ter wereld worden gebruikt. De allerlangste bemande ruimtevlucht tot nu toe maakten de cosmonauten Atkov, Kizim en Salavjov, die precies 237 dagen, dat is dus bijna 8 maanden, in een baan om de aarde bleven. Eén van hen was een arts die hun lichamelijke conditie al die tijd nauwkeurig in de gaten hield. Ook na deze vlucht moesten de cosmonauten uit hun capsule worden getild en even in een bijna horizontale positie wennen aan de aardse zwaartekracht. De Russen werken ook regelmatig buiten hun ruimtestations om experimenten te doen. Een van hen was 's werelds tweede vrouwelijke ruimtevaarder, Svetlana Savitskaya, die net als haar collega's met de gewichteloosheid kennis maakte in een vliegtuig dat een golvende baan volgt. Svetlana maakte al 2 vluchten. Bij de laatste stappen ze als eerste vrouw ter wereld uit een ruimtevaartuig in een baan om de aarde. Bij haar aankomst in het ruimtestation werd ze natuurlijk uitbundig begroet door de hoofdbewoners. Svetlana maakte een ruimtewandeling van 3 uur. En na haar landing werd ze verwelkomd door toegestroomde omwonenden die haar onder de bloemen bedolven. Ruimtevaarders uit de socialistische landen maakten gezamenlijke vluchten met de Russen binnen het zogenaamde Interkosmos-programma. Daarbij gingen ze gewoonlijk een week samenwerken met de hoofdbewoners van een Salyut-ruimtestation. Een cosmonaut uit Frankrijk vloog samen met 2 Russen naar de Salyut, net als een ruimtevaarder uit India. 1 keer was er een gezamenlijke vlucht met de Amerikanen in het kader van het Apollo-Soyuz-project. Hoog boven de aarde drukte cosmonaut Leonov, de eerste ruimtewandelaar, de hand van astronaut Tom Stafford. Na enkele dagen van gemeenschappelijke experimenten en de nodige symbolische handelingen werd het luik tussen de beide ruimteschepen gesloten. Nadat Soyuz en Apollo weer waren ontkoppeld, werd de Apollo vanuit de Soyuz gefilmd en de Soyuz was vanuit de Apollo te zien. Het was voor het laatst dat een Apollo gebruikt werd. De voorgaande Apollo's waren hoofdzakelijk ingezet voor 6 bemande landingen op de maan. De Russen hebben nog nooit mensen op de maan gehad, maar toch zijn ze erin geslaagd, al 3 keer, om zelf maanmaterie in handen te krijgen. Daarbij gebruikten ze een onbemande robot, zoals dit apparaat hier. Dit is de Luna 24. In feite bestaat zo'n apparaat, dit is trouwens op ware grootte, uit 2 delen. Het onderste deel dat is om op de maan te landen en dat dient dan tevens als startbasis, als startplaats voor het bovenste stuk wat later, als de maanmaterie er eenmaal in zit, terugvliegt naar de aarde. Nou, hoe werkt zo'n apparaat nou precies? We zien aan de rechterkant een boermechanisme. Daar zit een boer aan van 2,5 meter. Die boer die wordt het maanoppervlak ingestuurd, die is hol. Die vult zich met maanmaterie. Die maanmaterie komt dan meteen al in een slangetje terecht. En als dat hele slangetje gevuld is, dan wordt het opgerold in een apparaat wat hier bovenaan te zien is.
opgerold. Dat hele apparaat wordt in die bruine bol geschoven. Die bol wordt verzegeld. En dan start het bovenste deel van deze Luna. Dat vliegt terug naar de aarde. In de buurt van de aarde maakt die bol zich los. Hij is voorzien van een hittebestendig schild. Hij komt met een snelheid van 40.000 kilometer op de damkring. Maar hij overleeft die tocht door de damkring. Dan gaat er een kleine parachute open. En tenslotte vinden de Russen hun maanmaterie ergens in de steppen van Kazachstan. Die is dan klaar om in het laboratorium onderzocht te worden. Dit is de maanauto Lunokhod op ware grootte zoals die door de Russen op de maan werd afgeleverd. De Russen hebben overigens al twee van die maanauto's op de maan gezet, waarmee ze een aantal maanden achtereen onderzoek hebben gedaan over een lengte van vele tientallen kilometers. Achterop die maanauto zit een groot deksel, dat is tijdens de maannacht dicht. Maar tijdens de maandag gaat dat open. Dan vangt dat zonnestraling op. Die wordt omgezet in elektriciteit waarmee deze auto wordt aangedreven. Dan zien we verder bovenop een grote richtantenne. Daarmee werden alle beelden die de Lunokhod maakte, en hij zit aan alle kanten vol camera's, naar de aarde gezonden. Verder moesten er natuurlijk nog speciale camera's zijn met behulp waarvan men kon rijden met die maanauto. Want men moest op aarde precies zien welke kant men op ging. Wel, er zitten twee televisiecamera's voorop. Die leveren stereoscopische beelden. En met behulp van die beelden kon men dus zien of er niet een grote steen opdoemde, of er een krater aankwam of iets dergelijks. Verder werd de Lunokhod voortbewogen door 8 wielen die per stuk elektrisch werden aangedreven door middel van een eigen elektromotor. Dit model laat zien hoe een Lunokhod op de maan wordt afgeleverd door een Luna maanlander. De bruggen klappen open en de maanauto rijdt langzaam het maanoppervlak op. Nadat het toestel zich georiënteerd heeft op de zon, gaat het deksel open zodat de batterijen kunnen worden opgeladen. En daarna kan de Lunokhod, vanaf de aarde bestuurd door een 5-koppige bemanning, aan zijn onderzoek beginnen. Op dit moment hebben de Russen het ruimtestation Mir in een baan op de aarde, dat in de komende maanden verder zal worden uitgebouwd. 2 van de 3 cosmonauten die al eerder 237 dagen in de ruimte waren, zijn het gaan bewonen. Hun lancering was vorige maand voor het eerst live op de Russische televisie te zien. Er werden ook beelden getoond van Kizim en Salavjov terwijl die in een Soyuz op weg waren en hun lancering werd onder meer gadegeslagen door cosmonaut Alexei Leonov, links, nu plaatsvervangend hoofd van het trainingscentrum voor ruimtevaarders. Kizim en Salavjov lieten ons kennis maken met het nieuwe ruimtestation, waarin elke cosmonaut tegenwoordig zijn eigen kamertje heeft. Dankzij liefst 6 koppelopeningen kan het station verder worden uitgebreid. Vandaag, precies een week geleden, waren wij voor het eerst in staat rechtstreeks te praten met de cosmonauten in het ruimtestation Mir. Daarvoor werd een rechtstreekse verbinding verzorgd door de Russische televisie
tussen de ruimtevaarttentoonstelling Interkosmos in Kaatsheuvel en de studio in Moskou en vandaar verder naar het ruimtestation in de baan om de aarde. Добрый вечер, Пит. Позвольте мне начать с представления тех, кто находится сейчас в этой студии. Ну, в первую очередь, тех, кто имеет самое непосредственное отношение как к юбилею полета Гагарина, так и к освоению космоса в целом. Дело в том, что у нас пополнение довольно серьезное. Вы, вероятно, видите, да, кто к нам пришел? А, очень приятно. Алексей Архипович. Совершенно верно. Ну, вот вы его сами и представите, приятно. Да? Да, извините, хорошо. Пожалуйста, мы снова слушаем вас, Эфтеринг. Хорошо, я продолжаю по-голландски. Ik neem aan dat wij, of ik hoop dat wij verbinding krijgen nog met het ruimtestation Mir. Misschien kunt u ons daarover op dit moment iets zeggen, Leonid. Ну вот вы предвосхитили мои слова, Пит. Я как раз хотел сказать, что настало время, когда вы можете использовать возможность продлить космический мост, который сейчас связывает Эфтелинг и Москву, продлить его до советской космической орбитальной станции Мир. Вы сейчас можете задать вопросы. Вы как будто бы говорили, что их будет 5. У нас времени, вероятно, как раз достаточно, чтобы космонавты смогли ответить на 5 ваших вопросов. Прошу вас, Пит, ваш первый вопрос. Спасибо большое. Здравствуйте, дорогие друзья на орбите. Меня зовут Пит Смолдерс из Голландии, к сожалению. Я пока плохо говорю по-русски, но приветствуем вам. И поздравляем вас с 25-летием годовщиной с дня полета Юрия Гагарина. Мой первый вопрос такой, где сейчас ваша станция находится точно над планетой? Конференция, как раз вам нужно, мы вам покажем и быт немножко станции, и посмотрим иллюминатор и расскажем. Сейчас у нас станция не ориентирована. То есть ориентировать, но вот по иллюминатору в этой плоскости мы смотрим и видим, половина иллюминатора, значит, видна Земля, и половина черное космическое пространство. То есть сейчас мы в данном состоянии, положении не можем вам сказать, над какой точкой поверхности земного шара мы пролетаем. Ну, расскажите, пожалуйста, нам о вашем новом доме на орбите немножко. Центр управления полетом слышал вопрос? Режиссерская аппаратная. Центр слышал вопрос? Вы видели сейчас центр управления полетом, Пит, да? Да, я вижу. И теперь станция 5. Да, слушайте ответ. Будет оставляться велоаргометр. Масс-метр. Потом. Вы дайте мне сигнал, надо? Который мы используем до проведения физических занятий и после проведения физических упражнений. Но я бы сказал, очень хорошая процедура на борту выполняется после выполнения физических упражнений. У нас есть баня-сауна, которую мы с удовольствием пользуемся после физкультуры. Ну, вы видели экскурсоводом, у вас работал Леонид Кизим. Командир, да? Пожалуйста, ваш следующий вопрос. Следующий вопрос. Да. Скажите нам, пожалуйста, ожидаете ли вы гостей Земли? Как вы будете принимать их? Прибыли журналисты на станцию. Я хочу сказать так и ответить, что по русскому обычаю гости приходят не с пустыми руками. А мы, естественно, бы встретили с нашей такой русской душой и гостеприимством. И я думаю, самым таким интересным был бы угощение журналистам. Это салат. Вот вы видите, что на станции Мир у нас растет лук. И мы бы угостили салатом из лука. И, наконец, ваш последний вопрос, Пит. Спасибо большое, Леонид. Значит, космический Леонид.
мой последний вопрос. Что вы хотели бы сказать нашим телезрителям в Голландии? Вопрос передан. Нам бы хотелось передать телезрителям Голландии большой привет от советских людей, от советских космонавтов. Сказать, что у них очень красивая страна, она прекрасно видна из космоса. Ну и хотелось бы пожелать им мирного неба, крепкого здоровья, всего самого доброго в жизни. Пит, позвольте еще раз от лица всех присутствующих здесь, в московской студии, поблагодарить вас, поблагодарить ваших коллег, поблагодарить юных исследователей космоса за ваше участие в этой передаче, за ваш интерес, проявленный к нашей космической программе. Позвольте мне поблагодарить вас лично за то, как вы рассказываете и голландцам, и всем европейцам о советских космонавтах, о советской космической программе. И в знак благодарности вам, вашим коллегам и всем тем голландцам, которые интересуются нашими исследованиями в космосе, которые интересуются советской программой мирного освоения космоса, позвольте подарить вам вот эти голландские тюльпаны. Спасибо большое. Ja, en wij hebben tulpen voor u, zoals u ziet. Леонид, ik wil... Спасибо большое. Мы тоже с благодарностью принимаем. In de komende maanden zullen aan de Mir speciale modules worden gekoppeld voor biologisch onderzoek, het onderzoek van de aarde en het maken van nieuwe materialen. Daarna zullen nog grotere complexen in een baan om de aarde worden samengesteld. In de verre toekomst zullen grote ruimtestations langzaam ronddraaien en zo kunstmatige zwaartekracht opwekken, waardoor de onplezierige effecten van gewichtloosheid worden voorkomen. Daardoor zal de mens langdurig in een baan om de aarde kunnen leven en werken. Na een kwart eeuw bemande ruimtevaart staat de mens op het punt de ruimte permanent te gaan bewonen. Misschien wel met duizenden tegelijk. Mensen zullen rondlopen op het oppervlak van verre planeten en het zonnestelsel geleidelijk verder veroveren. Misschien zullen mensen op den duur wel meer ruimtebewoner dan aardbewoner worden. Maar wat er ook gebeurt, altijd zal de herinnering blijven aan de man die 25 jaar geleden in zijn ruimtescheepje Vostok de aarde achter zich liet. Want hij was en blijft de eerste. Yuri Gagarin. We'll be right back.